De Aalsmeerpoortbrug in Dokkum die giet in de vlakte. In juni werd daarom al een neetbrug geplaatst en nu is het tijd voor de volgende stap. De slopers die binnen al goed een week dwaanden en een grut pad van het werk is al dien. Van tevoren hebben we eerst even de leuningen verwijderd, alles wat bovenop de brug zie. Het straatwerk eigenlijk meer de losse onderdelen. En aansluitend hebben wij beginnen de brug voor te knabbelen met de vergruizer die we dan onder de kraan herkennen. Op dit stuit wordt werken aan het votheljen van het middelste steunpunt van de bregen. En dat is misschien wel het meest spannende pad van de hele sloop. In 1937 toen hadden ze de brug nog eens een keer versterkt en hadden ze onweerskanten hadden ze er een stukje bij ons gezet. Hoe die fundatie er precies uitziet, dat het nou van hout, beton of stiel is, dat wisten we net. Dus wij hebben een grote bak hebben ontwikkeld steeds maar. Die hijsen we er eind van de dag, hijsen we die eroverheen. Pompen we het water eruit, maken we de bodem eigenlijk inzichtelijk steeds maar. En dan kunnen wij goed inspecteren van, is echt alles voort wat voortmaat. Bij de sloop komt er een soort afval in het water. Normaal wordt dit opvangen met pontons, maar omdat deze klus iets lastiger is, koert bij dit stuk net oors. Je kent misschien ook wel zien dat er vrij instabiel is, dat het op dit moment even net mogelijk is om daar wat omheen te zetten, dat het wel in water valt. Zeg maar. Dus hierom komen we even net om. Dit visje we er met de steegrieper al je weer uit. Daar komt het met je een spik splinter naar je bregen lezen. Ontitiert met al het verkeer gebroekmijntje van de tijdelijke neetbregen. En dat verrint boven verwachting soepel. Ik zelf dacht van het zal wel wat een prutte stress hier in het verkeerswagen, maar dat valt reuze mee. Als alles nevens het plan verrint, dan is de sloop oers aan 2 weken klaar.